Caribische gemeenschappen aanwezig zijn. En die zijn er dus ook. En die zijn vandaag, er dus ook. Zeker. Jullie gaan beide spreken. Ja. Lijkt me spannend. Ja. Hebben jullie een persoonlijke boodschap? Wat willen jullie echt overdragen in het verhaal wat we zo van jullie gaan horen? Ja, ik denk dat in die boodschap, hè, we gaan allebei natuurlijk een persoonlijk verhaal vertellen. Maar tegelijkertijd ook echt wel mensen oproepen om samen met ons aan dit dossier te blijven werken. Om het inderdaad bij de overheid aan te kaarten. En tegelijkertijd ook op individuele basis of organisatiebasis te blijven werken. Mevrouw Elburg, uw boodschap straks? Waar ik het over ga hebben is waardigheid. Ik merk dat zeker na de verontschuldiging van de koning er een enorme opluchting was. En mensen hadden niet alleen een gevoel van erkenning, maar ook het gevoel dat ze gezien werden. En het interessante is dat als je gehoord en gezien wordt, dan doet het iets met je gevoel voor eigenwaarde. Dus daar ga ik het over hebben. En ik ga het ook hebben over het feit dat we, zoals wij hier staan, de volgende voorouders zijn. Dat is heel mooi. Mooie laatste woorden voor dit gesprek. En succes zometeen. Dank u wel. Astrid Dank u wel. Elburg en Wendelin Flores. Ja, hier start over een paar minuten dus de herdenking. En even verderop, tussen het publiek, staat Evita nog steeds. Ja, mensen verzamelen zich hier onder de schaduw van de bomen. En ik ga even wat vragen stellen. Ja, heren, wat voor zo'n dag als vandaag, wat betekent dat? Iets wat heel belangrijk is, natuurlijk mijn afkomst, zoals je misschien kan zien. Ik ben Surinamer. Ik ben in Nederland geboren, maar mijn roots zijn natuurlijk Surinaams. En ik vind het heel belangrijk dat je toch stilstaat bij het verleden. En ik sta hier vooral voor mijn familie, voor mijn voor mijn voorouders, voor iedereen eigenlijk. Nou, mijn voorouders die ik nooit gekend heb. Dat vind ik heel jammer. Want die zijn vervoerd uit Afrika naar hier, naar Suriname. Maar ja, ik heb ze niet gekend. Bent u hier elk jaar? Nee, dus voor het eerst ben ik hier. Ik kijk het altijd via televisie. Maar ik denk, nou, ik wil het een keertje live meemaken. En wat wilt u uw zoon meegeven op zo'n dag als vandaag? Ja, dat het niet allemaal vanzelfsprekend is. En dat er heel veel bloed, zweet en tranen zijn gevloeid om te kunnen zijn waar we nu zijn. Hoe is het voor jou om hier bij te zijn met je vader? Ja, het is toch bijzonder. Het was toch een soort last-minute idee om hier samen te komen. En het voelt toch goed om hier voor deze dag op Kitty Kotti samen te zijn. Ja, dus, Heb je ook geleerd over je roots en waar je vandaan komt? ja, natuurlijk. Hij heeft me wel meegegeven waar ik vandaan kom. En dat is ook iets wat belangrijk is om mee te geven. En ja, dat is waarom ik hier ook naartoe wilde komen. Ik heb vandaag oma meegenomen. Kijk, dat is oma. Voorouders eren en doorgeven aan de jeugd. Het is belangrijk om erbij stil te blijven staan. Wat heb jij van jouw moeder meegekregen? Nou ja, gewoon de geschiedenis erover en dat het gewoon belangrijk is om dat te eren. En ook gewoon, ja, het is je eigen geschiedenis en zo. Is er iemand in een specifiek waar jullie extra aan denken vandaag? Nee, gewoon mijn voorouders, opa's, oma's en iedereen die daarvoor is geweest en heeft geleden. Ja, maar we zijn blij, want Kitty Kotti. Dankjewel. Ja, vader en zoon, moeder en dochter zijn hier aanwezig bij de herdenking, die dus over een paar minuten zal beginnen. Laten we eerst nog even teruggaan in de geschiedenis, naar de waarom van deze ceremonie. Rond het jaar 1700 zijn mensen het belangrijkste exportproduct van Afrika. Tot slaafgemaakte mensen, gereduceerd tot werktuigen. Levend onder erbarmelijke omstandigheden. Pas in de 19e eeuw komt er een einde aan de slavernij. Maar die laat tot op de dag van vandaag diepe wonden na. In de 16e eeuw begint wat we nu de transatlantische slavenhandel noemen. Ook de Nederlandse Republiek doet graag mee. Aan tot slaafgemaakte mensen valt flink te verdienen. Er ontstaat een winstgevende driehoekshandel tussen Europa, Afrika en Noord- en Zuid-Amerika en het Caribisch gebied. Uit Amsterdam en Middelburg vertrekken schepen vol handelswaar. Vuurwapens, buskruid, textiel en alcohol. Spullen waarmee betaald wordt voor mensen. Afrikaanse handelaren halen die met geweld weg uit de binnenlanden. Mannen, vrouwen en ook kinderen.
Opeengepakt in donkere scheepsruimen volgt een maandenlange overtocht naar Amerika. Geketend en met amper te eten en te drinken. Velen sterven onderweg. 15% overleeft de overtocht niet. Zij die wel overleven, moeten onder verschrikkelijke omstandigheden werken op plantages in het Caribisch gebied, Suriname en Amerika. De Republiek vaart er wel bij. De transatlantische handel draagt bij aan de rijkdom van de Gouden Eeuw. Pas op 1 juli 1863 komt er officieel een eind aan de slavernij in de koloniën van Nederland. Maar de tot slaafgemaakten worden gedwongen om nog 10 jaar door te werken op de plantages. Een tegemoetkoming aan de gedupeerde plantagehouders. De arbeiders zelf krijgen geen compensatie. Pas in 1873 zijn ze daadwerkelijk vrij. Hoeveel Afrikanen gedwongen naar de plantages zijn afgevoerd is niet precies bekend. Schattingen variëren tussen de 11 en 20 miljoen mensen. Naar schatting heeft Nederland daarvan 600.000 mensen verhandeld. Ja, tijd nu voor de herdenking. Bij het Nationaal Monument voor het Slavernijverleden is het straks een minuut stil. Er worden zo kransen gelegd en er is ook een Winti-ritueel. Een eerbetoon aan de voorouders van veel van de mensen die aanwezig zijn hier in het park. En dat zijn denk ik mensen die mee hebben gedaan aan de optocht, de Biggie Spikri. En de deelnemers lopen nu langzaam, al feestend, zingend en dansend het park in. Daar zien we demissionair premier Schoof die straks zal spreken. Astrid Elburg van het herdenkingscomité. En ook de burgemeester van Amsterdam, Femke Halsema, zal zo meteen spreken. De herdenking wordt georganiseerd door het NINC. Andrew Makkinga is de ceremoniemeester. Oosterpark. Amsterdam. Zijn we daar? Ik hoor jullie niet. Zijn we daar? Goed zo. Mijn naam is Andrew Makkinga. En namens het herdenkingscomité Slavernijverleden en het Nationaal Instituut Nederlands Slavernijverleden en Erfenis, het NINSE, heet ik u allen van harte welkom bij de nationale herdenking Slavernijverleden hier in het Oosterpark in Amsterdam. Ook een bijzonder welkom aan allen die al in het park lopen, de mensen die opbouwen voor het feest vanmiddag. Vooral ook de mensen hier achter de dranghekken. Een applaus voor u allen. Fijn dat jullie er zijn. Jullie horen er zeker ook bij. Een bijzonder welkom aan de lieden, de eerwaarde lieden onder ons, onder de paraplu. Maar ook aan iedereen die vandaag verbonden is met ons via de live-uitzending van de NOS. In Nederland, in Suriname, in het Caribisch gedeelte van het Koninkrijk. En aan allen die luisteren of kijken via radio online. Laat je horen, Amsterdam, alsjeblieft. Ja, ik zeg het maar meteen even, want we herdenken in Nederland op verschillende manieren, maar hier doen we het op onze manier. Begrepen? Ja, ook hier iedereen? Oké. Vandaag staan we stil bij het Nederlandse transatlantische slavernijverleden. En herdenken we de wettelijke afschaffing van de slavernij op 1 juli 1863 in Suriname en Caribisch Nederland. Vandaag precies 162 jaar geleden. We gedenken de tot slaafgemaakten die onder dit systeem hebben geleden. We eren de kracht, de waardigheid en de veerkracht die zij en hun nazaten hebben doorgegeven. Tegelijkertijd is deze dag ook een moment van bezinning en hoop, waarin we samen bouwen aan herstel en aan erkenning en aan een toekomst die rechtvaardiger is voor ons allen. En ik wil daarbij wel zeggen, het is helaas zo dat in Nederland er nog velen onder ons zijn, ook in Den Haag, die het belang nog niet inzien van die erkenning en dat samenwerken aan een toekomst die rechtvaardiger is. Ook voor hen een groot applaus. Misschien dat positiviteit ze richting onze herdenking kan lokken volgend jaar. Het thema van deze herdenkingsceremonie is herinneren, herstellen en versterken. We openen deze ceremonie met een plengoffer, een spiritueel eerbetoon aan de voorouders waarmee hun aanwezigheid en zegen worden ingeroepen.
Deze rituele handeling wordt verricht door Winti-priesteres Marian Markelo, samen met percussionist José Toyo en danseres Vanessa Velte, die het Cabra-masker draagt. Het is een krachtig symbool van de voorouders. Dit masker is vervaardigd door kunstenaar Boris van Berkem en afkomstig uit de collectie van het Amsterdam Museum. Ter ondersteuning van het plengoffer hoort u straks de klanken van de Apinti-drum, waarmee drumcodes worden gespeeld. In de Maron-cultuur is dit een belangrijk instrument. Ritmische taal die een brug slaat tussen de zichtbare en de onzichtbare wereld. De drum die spreekt tot de voorouders, de spirits en de scheppende kracht. Elk ritmisch patroon draagt een boodschap, een groet, een gebed en een oproep tot wijsheid en eenheid. Tijdens het ritueel zult u ook de woorden horen zoals Kediama en Kediapo, uitgesproken door Winti-priesteres Marian Markelo. In haar stem en de klank van de drum komen woord en ritueel samen. En wordt een collectieve ruimte geopend waarin wij eer bewijzen aan hen die ons voorgingen. Het is tijd voor het plengoffer. Nana, kedwaman, kedwampong. Voorouders, moeder aarde, alle winti van de lucht, de aarde, het bos en het water. Tap adedisi, undeja so makandra, fujiteri, naar de Grawang. Vandaag zijn we hier bijeen om eer te betonen aan de voorouders. Eer te betonen aan de schepper van hemel en aarde,
de schepper van alle leven. Om eer te betonen aan Moeder Aarde, de wintergodin of de godin van het leven, die ons allen bijstaat bij alles wat we ondernemen. We trobe watra ook toe mama Aisa, leki na bigi gado, die et ju unu akrachti fudu alasani sa unfeni defanodu leki libisma. Vandaag staan bij deze herdenking de voorouders centraal. En niet alleen die Afrikaanse voorouders, maar voorouders van een ieder die hier aanwezig is. Omdat het van belang is dat u allemaal disdonja, wij allen die hier zijn, wij hebben een algemeen en een groter belang dan alleen maar het belang van één groep. We zijn hier met z'n allen omdat wij ons van bewust zijn, ons sabi, dat u abi makandra van nodu, voor u abi giroko. Nou, dat mek we donja. En dat mek we trowe watra, die mama Aisa. Voorouders. Antepassadonaal. Heb ik het goed gezegd? Antepassadonaal. Voor Caribisch Nederland. Voorouders. We zeggen jullie dank. We zeggen jullie dank voor jullie strijd. We zeggen jullie dank voor jullie werk. Maar wij geven jullie ook op dit moment onvoorstelbaar, onnoembaar veel dank en respect. Cabra, profing, tap a momenti disi, mortu no den nofo, futakuntangi, funa bigi broko di unju. Jullie hebben gevochten voor vrijheid. Jullie hebben gevochten tegen onderdrukking. En toen jullie vochten jullie tegen politiek bestuurlijk Nederland. En die hebben jullie lang niet gehoord. Wel, voorouders, voor dat ede ook toe met Troepti Watra, dat die DNA D vandaag, lijkt het wel alsof Nederland besef heeft gekregen van zijn politiek-historische geschiedenis en dat het tekort in het historisch bewustzijn van Nederland dat het vermindert. Dat weet Troepti Watra ook toe dat hij. Om de voorouders dank te zeggen en Moeder Aarde, dat het ons steeds beter lukt als natie, als samenleving, om dit politiek deel van die geschiedenis te verwoorden in alle vrijheid, in alle respect, naar alles dat leeft. Voorouders. Ik vraag jullie ook met Aksunu, geef ons jullie nazaten. Van de zogenaamde kant van de daders en de zogenoemde kant van de slachtoffers. Geef ons de energie en kennis die we nodig hebben. De wijsheid, verdraagzaamheid en het aanraken van elkaar op dit dossier. Omdat wij zonder het aanraken van elkaar, if uno horu schreef, if uno fasu schreef, uno mandua roko. We gaan het niet redden als wij het niet met elkaar doen. Voorouders van de nazaten van de tot slaaf gemaakte mensen en ook die groep die in slavernij geboren is. De eerste groep is tot slaaf gemaakt, die anderen zijn erin geboren. Dus dat we carré zo toe. Het is goed om dingen duidelijk te benoemen. Voorouders, mi avans presutur begi voor de eigen groep. Deze keer staat u mij toe. Voorouders, gransma. Undenanga unschrevi in alla soort jugu. Voorouders, me bejunu. Die unu akrakti dat we luku unschrevi in gewoon Nederlands. Voorouders, geef ons de kracht dat wij tot reflectie, dat wij tot innerlijke reflectie met elkaar komen. Omdat wij innerlijke reflectie nodig hebben om de doelen die wij ons voor onszelf in het kader van de doorwerking hebben gesteld, dat wij als één front, politiek, sociologisch, psychologisch gezien, dat wij in staat zijn om die vuist te maken wanneer wij ons herstelrecht gaan halen, dat er naar ons geluisterd wordt, voorouders. Dat men weet dat wanneer we het over herstel hebben, dat het in principe niet gaat om geld. Nederland hoeft niet bang te zijn voor te veel geld. Natuurlijk heeft het een financieel plaatje. Maar het gaat om het besef dat wij met elkaar recht hebben om dingen te corrigeren die historisch niet goed gegaan zijn. Dus het is dezezelfde geschiedenis van vandaag die het weer moet herstellen. Zo werkt het eenmaal. Dat die voorouders ons de kracht geven
om bij elkaar te komen hier in Caribisch Nederland. Maar officieel, in principe, overal op aarde waar het nodig is, dat wij ons herbezinnen op onze geschiedenis. Dat wij ons herbezinnen op onze afkomst. Omdat zonder reflectie kan je niet de kwaliteit van leven organiseren voor jezelf en voor je groep die je nodig hebt. Voorzitter, voorouders, jullie hebben het al gedaan. Geef ons de kracht om ten aanzien van iedereen medemenselijkheid te betrachten. Want aan medemenselijkheid heb ik het gevoel dat het soms schort. Geef ons als samenleving de energie, het inzicht om te begrijpen dat wij elkaar nodig hebben. Dat wij elkaar moeten vasthouden en soms moet je je buurvrouw overtuigen dat het noodzakelijk is. Dat wij elkaar ondersteunen om de grote doelen voor onszelf, voor de groep en voor Nederland, dat wij die kunnen bereiken. Dat wij met elkaar de energie steken in de ontwikkeling. Eén van onszelf, onze familie en dan de natie. Maar dat die natie politiek bestuurlijk ons ook de gelegenheid geeft en ook waardeert en ook faciliteert wat wij willen doen om onszelf te herstellen, om te verenigen en om te ontwikkelen. Prima, u mag applaudisseren graag zelf. Voor Maria Marcolo, dank. Dank. Maria Marcolo. We gaan nu luisteren naar een toespraak van mevrouw Wendeline Flores. Ze is vicevoorzitter van het Nationaal Instituut Nederlands Slavernijverleden en Erfenis, het NINSE. Dames en heren, beste aanwezigen hier en kijkers thuis. Vandaag zijn we hier in deze vernieuwde omgeving bij het Nationaal Monument Slavernijverleden om samen stil te staan. Om samen te herdenken, te erkennen, te helen en ook om te versterken. En daarom wil ik eerst een herinnering met u delen. Mijn eerste bewuste kennismaking met het transatlantisch slavernijverleden van Nederland vond plaats op de middelbare school. Een enkele alinea in het lesboek. Eigenlijk een voetnoot in de nationale geschiedenis. Zonder een duidelijke relatie met het hier en nu. Jaren later, als jonge student geschiedenis, begon ik me meer in de koloniale geschiedenis te verdiepen. En had ik ook een stageplek in het toenmalige Tropenmuseum. En daar weer tegenover stond het gebouw van het NINSE. Samen met mijn moeder en mijn oma liep ik op een dag in 2011 de Linnaeusstraat op. Naar het gebouw waar het NINSE toen gevestigd was. Ik kwam binnen met het bewustzijn van mijn dubbele achtergrond. Als dochter van een Curaçaose vader en een Nederlandse moeder. En met een open en onderzoekende blik. Binnen werden we verwelkomd door de tentoonstellingen daar. Doorbreek de stilte, zwarte uitvinders. Door verhalen die niet alleen informeerden, maar ons ook raakten. Daar ontmoette ik mensen die hun werk en leven hadden toegewijd aan herinnering, erkenning en educatie op het gebied van het transatlantisch slavernijverleden en de doorwerking daarvan in het heden. Ik verliet het gebouw die dag niet als bezoeker, maar als iemand die zich ook geroepen voelde. Als iemand die deel wilde worden van diezelfde missie. Ik meldde me aan als vrijwilliger en begon op de educatieafdeling met het rondleiden van scholieren en ondersteunen van educatieprogramma's. Tussen de verhalen van strijd, verzet, verlies en veerkracht ging er een wereld voor mij open.
Een wereld die eeuwenlang was verzwegen, maar die daar in dat gebouw tot leven kwam. En die ervaring heeft mij mede gevormd. Ze verdiepte verder mijn bewustzijn, versterkte mijn wortels en voedde ook mijn zelfvertrouwen. En vandaag, 14 jaar later, weten we, herinneren is niet genoeg. Herstel is noodzakelijk. Eerlijk, systemisch en duurzaam herstel. De excuses van de Nederlandse regering, van gemeenten, van financiële instellingen waren historisch en belangrijk voor erkenning. Maar, en dat wil ik met nadruk zeggen, zij markeerden niet het einde, maar het begin van een proces. Zoals zo vaak gezegd, een komma, geen punt. En het eerlijke en oprechte werk begint eigenlijk pas na die komma. Maak van woorden nu dus daden en van beloften ook beleid. Wat nodig is een nationaal herstelprogramma dat structurele achterstelling niet alleen erkent, maar ook actief aanpakt. In onderwijs, op de arbeidsmarkt, in kansen, in welvaart en ook in gezondheid. En ja, die dingen kosten tijd en ja, dat kost ook geld. Maar niets doen kost ons nog veel meer. Het kost vertrouwen, rechtvaardigheid, toekomst, kost talent en potentieel. Herstel vraagt om concrete investeringen in het inlopen van maatschappelijke achterstanden. Soms moet je ongelijk investeren om gelijkheid te bewerkstelligen. Om het doorbreken van hardnekkige vormen van uitsluiting die een volwaardige emancipatie van nazaten nog altijd belemmeren. En om de sociale verhoudingen tussen zwart en wit te hervormen, die vaak ongemerkt maar hardnekkig ongelijkheid reproduceren in beleid, in instituties en in onze alledaagse omgang. Het vraagt om onderwijs dat volledig het verhaal vertelt. Niet als een bijzin, maar als een fundament. Om beleid dat ongelijkheid niet reproduceert, maar gelijkheid herstelt. Om representatie, om zeggenschap, om rechtvaardige economische kansen. Herstel betekent de moed hebben om excuses om te zetten in structurele verandering. Om systemen die ongelijkheid in stand houden, eerlijk en rechtvaardig te hervormen. Het betekent ook ruimte maken voor de waarheid, voor gedeeld verdriet en gedeelde verantwoordelijkheid. Om een beroep te doen op iedereen's morele kompas. En tegelijkertijd ben ik hoopvol. En ik zie ook beweging, bewustwording, verbinding. En naast het NINSEE zijn ook weer nieuwe instituten recent opgestaan en opgericht. De samenwerking tussen het Herdenkingscomité, het toekomstige Nationaal Slavernijmuseum en het NINSEE is een gemeenschappelijke belofte. Een gedeeld fundament. Een fundament dat we ook delen met andere organisaties, met gemeenschappen, met alle nazaten. We kunnen elkaar versterken door één lijn te trekken. Van het verleden via herstel naar de toekomst. Door ouderen en jongeren niet alleen te betrekken, maar hen werkelijk centraal te stellen. Door bruggen te slaan naar alle gemeenschappen. Alle stemmen, alle generaties. Door de veelstemmigheid van onze eigen geschiedenis niet te vrezen, maar te omarmen en daarin onze kracht te vinden. Want ja, herdenken blijft noodzakelijk. Maar minstens zo noodzakelijk is het bouwen aan datgene wat nog niet is, maar wel zou moeten zijn. Een gelijkwaardige en rechtvaardige samenleving. Dames en heren, beste aanwezigen en ook kijkers thuis. Vandaag buigen wij het hoofd in onze herinnering. Maar morgen heffen wij het weer op in actie. En de toekomst vraagt om onze gezamenlijke kracht. Dus laten we herinneren, laten we herstellen, maar laten we ook elkaar versterken. Masha danki. Grantangi. Thank you. En dank u wel. Dank Wendeline voor deze prachtige speech. Het is tijd om de demissionair minister-president Dick Schoof uit te nodigen. Namens de Raad van Ministers van het Koninkrijk het woord te voeren. Dames en heren, minister-president Dick Schoof.
Dames en heren, enkele maanden geleden mocht ik te gast zijn op de 6 eilanden die samen met het Caribisch deel vormen van ons koninkrijk. En natuurlijk bezocht ik tijdens deze reis verschillende plekken van herinnering, waar het slavernijverleden voelbaar aanwezig is. In monumenten, in overgeleverde historische verhalen, in persoonlijke familiegeschiedenissen die soms honderden jaren teruggaan. Daar en op al die andere plekken waar het is gebeurd, daar kun je alleen maar heel stil worden. Stil en nederig. Tegenover zo onvoorstelbaar groot en diep menselijk leed. En tegenover de volstrekt absurde gedachte dat een mens niet van zichzelf zou kunnen zijn. Het is die realiteit uit het verleden waar ons verstand vandaag simpelweg niet meer omheen past. Terwijl we om moeten gaan met de realiteit dat alle pijn en onrecht van toen doorwerken in het heden. Op Sint Eustatius keek ik bijvoorbeeld uit over het zogeheten slavenpad, dat steil omhoog loopt van de Oude Haven naar Fort Oranje. Zelfs voor moderne bezoekers met hooguit alleen een klein toeristisch rugzakje om, is dat een inspannende klim. En je probeert je concreet voor te stellen hoe dat geweest moet zijn voor de tot slaafgemaakten die deze route steeds opnieuw moesten afleggen. Met een zware last op hun getergde, pijnlijke ruggen. Dag in, dag uit, in de brandende zon. Met altijd de dreiging van de zweep of een andere onmenselijke zware bestraffing voor het minste of geringste. Altijd de angst voor willekeur en een nog wreder lot. En dan toch de veerkracht hebben om door te gaan. Of om op te staan en in verzet te komen. Zoals we dat op momenten overal in de geschiedenis terugzien. Je probeert het je voor te stellen. Wat ik tijdens deze reis heb ervaren, is hoe elke plek, elk monument, elk persoonlijk verhaal uniek is en op zichzelf staat. Maar ik heb tegelijkertijd ook gevoeld hoe de geschiedenis van de slavernij juist niet iets is van één enkele plek of groep. Het is iets collectiefs. Het is iets van ons. Het is iets van iedereen. In het Caribisch deel van het Koninkrijk, in Suriname, in Nederland. En die gezamenlijke geschiedenis moeten we dus ook gezamenlijk onder ogen zien. Dat is precies het pad dat we met elkaar zijn ingeslagen op 19 december 2022 en in het herdenkingsjaar 2023. Met excuses van mijn voorganger en van de koning. En met een breed opgezet programma voor erkenning, heling en herstel. De weg daar naartoe is hobbelig, maar het is wel de weg vooruit. En het belangrijkste, we zijn onderweg. We zijn dit met elkaar aangegaan. Als samenleving en daar gaan we mee door. Met de oprichting van het herdenkingscomité Slavernijverleden eerder dit jaar is een betekenisvolle stap gezet. Praktisch en symbolisch. Alleen al omdat deze nationale herdenking op 1 juli hiermee nog diepere en bredere wortels krijgt in de samenleving. En zo nog meer een herdenking wordt van en voor ons allemaal. Andere stappen die worden gezet zijn juist belangrijk op een heel individueel niveau. Zoals de mogelijkheid voor nazaten om kosteloos je achternaam te wijzigen. Je eigen naam kunnen kiezen in plaats van de naam die ooit aan je voorouders is opgedrongen. En ook dat is een vorm van vrijwording. En zo kent het bestrijden van de doorwerking van het slavernijverleden tal van facetten en tal van initiatieven die allemaal belangrijk zijn. Dames en heren, een van de mensen die zich in het midden van de 19e eeuw vanuit Nederland hartstochtelijk inzette voor de afschaffing van de slavernij was de bekende schrijver, dichter en dominee Nicolaas Beets. Van hem zijn deze dichtregels uit 1853. Laat de ketens vallen. Verbreekt het juk. Vrijheid is voor allen, nodig tot geluk. Het is niet moeilijk om in deze woorden het verbreken van de ketenen te horen, dat wij vandaag herdenken en vieren. Laat dat geluid ons blijven motiveren op de weg vooruit naar erkenning, heling en herstel. Dank u wel.
Hartelijk dank, meneer Schoof, voor uw toespraak. Het is tijd voor muziek. Want muziek kan spreken waar woorden tekortschieten. We gaan luisteren naar een bijzonder muzikaal moment, de Kitty Kotti Suite. Een première. Voor deze herdenking werd op initiatief en in samenwerking met het ministerie van Defensie de Kitty Kotti Suite geschreven. Naar een compositieopdracht van Gordon Cruden. Applaus voor Gordon, sowieso. Dat mag. Het werk is geschreven door 2 toonaangevende componisten. Glenn Gaddam senior, geboren op 13 oktober 1951 in Paramaribo, Suriname. En Frankie Douglas, geboren op 22 oktober in 1948 in Willemstad, Curaçao. Is ook nog overigens winnaar van de Boy Edgar prijs. En ze zijn, ook voor hen een groot applaus, beide vandaag hier in het Oosterpark aanwezig. De Kitty Kotti Suite verwijst niet alleen naar de afschaffing van de slavernij, maar ook naar het doorbreken van mentale, historische en maatschappelijke ketens. Het is geen illustratie van geschiedenis, maar een levend monument. Een klankritueel waarin verlies, rouw, herinnering en bevrijding samenkomen. De Kitty Kotti Suite bestaat uit 3 handelingen en een intro. We beginnen met onheilschaduw, een emotionele nevel van dreiging en pijn. Vervolgens de ballade der naamlozen, die eert de ontvoerde en naamloze slachtoffers aan de West-Afrikaanse kust. En de wals der Caraïben belicht de culturele weerbaarheid van de tot slaafgemaakten op de eilanden van het Caribisch Nederland. Vervolgens is het de beurt aan de dans van de vrijheid, die weerspiegelt Surinaamse klanken met ritmes uit de Kaseko, echo's uit de Afrikaanse diaspora, een viering van herwonnen menselijkheid. Speciaal voor deze gelegenheid, en dat is belangrijk om te vermelden, is de Marinierskapel der Koninklijke Marine uitgebreid met corporaal Guillermo Ommen en corporaal Lionel Persson van de Militaire Kapel Suriname van het Nationaal Leger Suriname. Welkom ook hier in Amsterdam en in Nederland. De Marinierskapel der Koninklijke Marine onder leiding van dirigent Pieter Jansen speelt de Kitty Kotti Suite. Dames en heren, make some noise.
Dank voor de prachtige liedjes. Nog 1 keer een applaus. De muziek. Ik geef nu graag het woord aan de burgemeester van Amsterdam, Femke Halsema. Dames en heren, slavernij is een misdaad tegen de menselijkheid. Hier in Amsterdam vind je er overal de sporen van. Aan de Amsterdamse grachten vertellen gevels het verhaal van hoe onze stad rijk is geworden. Onze archieven vertellen het verhaal van kooplieden die mensen zagen als handelswaar. Reisverhalen vertellen hoe koloniale machthebbers verzet vreed de kop indrukten. Veel minder zien en horen we de getuigenissen van de slaafgemaakten en van diegenen die streden voor hun vrijheid. Maar ze zijn er wel, doorverteld van generatie op generatie. Schrijfster Tessa Leusja blies het verhaal van de Surinaamse vrijheidsstrijder Bonnie nieuw leven in. De geschiedenis van zijn voorouders in Ghana, van zijn moeder, die nadat ze werd verkracht door een plantagehouder vluchtte, zodat Bonnie in vrijheid kon opgroeien, bij de Marons. En ze vertelt hoe Bonnie als leider van zijn gemeenschap tientallen, misschien wel honderden slaafgemaakte mensen wist te bevrijden. Hoe hij in het moeras bij de Kotika-rivier een fort bouwde voor zijn gemeenschap. En hoe zijn strijdbare geest nog altijd voortleeft. Het is 5 jaar geleden dat in Minneapolis een politieman 9 minuten lang zijn knie op de nek van George Floyd gedrukt hield. Terwijl hij riep, I can't breathe. Kort na de moord gingen mensen de straat op tegen anti-zwart racisme. Niet alleen in de straten van Minneapolis, maar ook op Times Square in New York, bij het stadhuis van Los Angeles, bij het parlement van Kaapstad, op het Alexanderplatz in Berlijn, bij het gerechtshof in Parijs, op de Erasmusbrug in Rotterdam en in Amsterdam, op de Dam en in het Nelson Mandela Park. Duizenden en duizenden mensen met protestborden als spiegels voor onze samenleving. Kleur is geen misdaad, stond er op een bord. Zwarte Piet is racisme, lazen we op een ander. En keer op keer, Black Lives Matter. Zij hebben laten zien hoe je met vreedzaam protest politiek en samenleving tot inkeer kan brengen. Zij wisten het zwijgen over racisme en doorwerking van het slavernijverleden voor altijd te doorbreken. Maar helaas is de geschiedenis geen rechte lijn vooruit. Helaas zijn gevoelens van witte superioriteit niet verdwenen uit onze samenleving. En is racisme niet weg uit onze instituties. En helaas wordt niet altijd voldoende urgentie gevoeld om werkelijke financiële, sociale en culturele gevolgen te verbinden aan de terechte roep om erkenning van historisch leed. Dat generaties lang en ook hier en nu voortduurt. De strijd die Bonnie begon en vele anderen is niet gestreden. Op het verhaal dat hij schreef volgen nog vele andere verhalen, die we elkaar hier vertellen. Elk jaar als we samenkomen rond het Nationaal Slavernijmonument. Mensen van alle kleuren, met wortels van over de hele wereld. Het transatlantisch slavernijverleden gaat ons namelijk allemaal aan. De doorwerking van dit verleden raakt ons niet in gelijke mate, maar het werk aan herstel, het werk aan een gedeelde toekomst, dat is een gezamenlijke verantwoordelijkheid. De route naar herstel leggen wij samen af. En onderweg schrijven we nieuwe verhalen, die we achterlaten voor de generaties na ons. En daarmee zeggen we dat rijkdom nooit kan worden gebouwd op uitbuiting en moord. Dat niemand boven een ander staat
en iedereen gelijkwaardig is. En bovenal leggen we vast dat ondanks een stap terug, ondanks tegenwerking, ondanks omwegen die worden bewandeld, er uiteindelijk maar één uitkomst kan zijn. En dat is het inlossen van die ene universele menselijke belofte, vrijheid voor allen. Dank u wel, burgemeester. De volgende spreker is mevrouw Silveria Jacobs, voormalig minister-president van Sint Maarten. En op dit moment is zij actief als executive director van de Charlotte Brookson Academy for the Performing Arts op Sint Maarten. Een school is het die jonge talenten opleidt op het snijvak van kunst, cultuur en maatschappelijke ontwikkeling. Zij zal haar bijdrage doen in het Engels. Welkom. Good afternoon. 2.5 years ago, I was torn between feelings warring inside me. On the one hand, a sense of giddy disbelief that this was actually happening, and imagining the possibilities for people of color long oppressed and discriminated against within the kingdom, and more specifically on St. Martin. On the other hand, the reality of my experiences with colonial missives, letters from colleagues across the Atlantic screamed, it's a farce. Meetings on kingdom level still felt dismissive, disrespectful, and disregarded the realities of the vulnerable island states. Meetings in which there was a distinct take it or leave it Dutch stance, and negotiations felt transactional and coercive in nature, causing severe damage to a relationship that is tenuous at best, rooted in much abuse, guilt, distrust, and shame. In reality, we on St. Martin have simply come to terms with the fact that while this is one tiny step forward, while we daily inch backwards depending on who we're dealing with. The reality of the increase of power on the right in Western countries is a threat to progress in filling in what comes after the apologies in a way that is meaningful for the descendants of the enslaved. 2.5 years later, what have we achieved? From my perspective as a St. Martiner, not very much. In my recent visits to the Netherlands, some positive strides can be seen. In the National Archives, the World Museum, presentations by NINSE and other projects focusing on the real story. I saw passion in the persons now able to showcase how changed policies aim to create equity in marginalized communities, predominantly of people of color right here in Amsterdam, are positively impacting youth. I appreciate these efforts to bring awareness to the Dutch population about the real story behind the golden era of the 17th century, which we call the Dutch enslavement era, and their involvement in the trafficking of African human beings. I'm also proud to see our local artist Lisandro Suriel's artwork, which features and honors our heritage, on display at the Amsterdam Maritime Museum. Unfortunately, there is nowhere for this son of the soil or any of our heritage artists to display or show their work on St. Martin. Awareness of the importance of culture, history, the arts, and the orange economy and their positive impact on sustainable development has grown tremendously on St. Martin. However, the rallying cry remains the need for more funds. More funds for history, education, and materials, for further development and heritage centers, and for the return of our documents for our archives.
for the apologies to be considered truly authentic, according to the CARICOM Committee for Reparatory Justice, several components must be included. While we can acknowledge with gratitude the regret, the acknowledgement of, and the remorse for the atrocities against our ancestors, no mention was made of the moral obligation of the Dutch government to execute reparatory justice, repair and create space for healing for the damage caused by slavery. Neither has any mention been made on how we would be compensated for the harm and the loss that we continue to experience to this very day, to the resulting development deficit we experience. This remains the proverbial elephant in the room. The Dutch government made history internationally with these apologies. It admitted and took accountability for the atrocities that were carried out against the people from Africa, stolen from their homes, ripped from their families, and treated worse than animals, held like cargo in the bottom of ships, where many suffered and died along the way, or took their own lives by jumping to their deaths. Their souls remain tormented, their remains at the bottom of the ocean. We honor them and their sacrifices. Ashe. We also honor those who endured the slash of the whip, the dismemberment of their bodies, the attempts to break their spirit and being worked literally to death. We remember them and commemorate the ending of this period of abuse, imprisonment, and indoctrination, while honoring their resilient spirit and strength. We remember Kwashiba, Loke, Kwamina, and so many others whose names we do not know, in the uprisings they planned and executed. Okay, temperature took off my iPad. What I would want to end with is that, indeed, we have come a long way. In St. Martin, at this time, we are celebrating for the 13th year Emancipation Day, which we passed into law. And it is under the theme, Remember Them, the African continuum, the peoples of Africa, and we will truly remember them. But to make this make sense, we must be at the table all together, working hand in hand, so that no person, whether on this side of the Atlantic or the other, ever feels less than. Because truly, even in the discussions around this topic, when our St. Martiners sit at the table, they constantly have to make corrections, because it's the A-London, it's Caribisch Nederland, call us by name, Aruba, Curacao, St. Martin, St. Eustatius, Saba, and where did I put? And St. Martin, Bonaire, yes. We have an identity. I see the flags flying here, but there are people behind each flag. There are children who feel less than. When you're on the table with different hues and colors, it is still the lighter complexion who is seen as superior, whose words carry more weight. This must stop. Colonialism, a direct descendant of slavery, still exists today. Recognize it. Let us repair it now. Nog een keer een applaus voor Sylveria Jacobs. We gaan nu luisteren naar een muzikaal intermezzo van gitarist en componist Andro Biswani. Geboren in Suriname en geworteld in een inheemse en Afro-Surinaamse traditie, verbindt hij klassieke gitaartechniek met cassecco, West-Afrikaanse ritmes en jazz. Na zijn opleiding aan het Rotterdams Conservatorium woonde hij tijdens zijn studiereizen in Gambia, Mali en Senegal bij de griots. De belangrijke verhalenvertellers waar we nu nog steeds zo trots op zijn. Hij verdiepte zich daar in de muzikale rijkdom van het Afrikaanse continent. Vandaag bespeelt hij onder meer de banjo, een snaarinstrument met zijn wortels in West-Afrika, dat in de 18e eeuw al werd beschreven door de Engels-Nederlandse soldaat van Schotse afkomst John Gabriel Stedman.
die in Suriname deelnam aan militaire expedities tegen de Marons. Het stuk dat u zo gaat horen heet Kaira, wat in het Mandinka vrede betekent. Het is een muzikale boodschap van rust, herstel en verbinding midden in de chaos van Amsterdam. Geef hem een groot applaus. Nog één keer voor Andro Biswan. Zo. En, nog even een huishoudelijke mededeling. U hoorde net de sirenes. Er is een woningbrand, dus hopelijk zijn daar geen grote gewonden. Dus als u straks nog meer hoort,
dan is dat het. Als u andere dingen hoort, dan is het misschien wel een van de demonstranten. Applaus voor alle mensen die een bordje hebben meegenomen. Die hebben gedemonstreerd, van Gaza tot herstelbetalingen. Applaus voor jezelf en voor alle mensen waarvoor je hier bent gekomen. Dat is hoe we hier herdenken in het Oosterpark. Ik nodig nu graag hoofdkapitein Sylvester Aboikoni uit om namens de Maron-gezelschap in Nederland het woord te voeren. In het dagelijks leven is de heer Aboikoni werkzaam als manager bij de GGD Hart voor Brabant. Een wesp. Oké. Hij laat zich in zijn leven en werk inspireren door de levensvisie van de Marons, meesters in de kunst van overleven. Hij wordt gedreven door een diep geworteld geloof in veerkracht en stelt vrijheid boven onderwerping en onderschrijft een sterk gevoel van collectieve identiteit. De speech die wordt traditioneel ingeleid en begeleid door Guno Wit, die een Apinti-drum bespeelt. Geef hen een heel warm welkom. Geachte aanwezigen, excellenties, vertegenwoordigers van overheid en gemeenschap, Hede Kabiting, Hede Basha, mede-erfgenaam van een gedeeld verleden, Omi Kumuye, Brada Nangasisa. We hebben net geluisterd naar de Apinti. Eerder werd al verteld dat de Apinti-drum een stem heeft. En de Apinti maakt nu gebruik om iets tegen u te zeggen. De Apinti zegt, we zijn bezig aan iets wat we graag wilden. Waar we om gevraagd hebben. Maar de weg is hobbelig. Maar we moeten niet daarnaar kijken. Niks is onoverbrugbaar. Ook die weg niet. De Apinti zegt, de stip op de horizon, die moeten wij vasthouden. En dan komen we wel vanzelf. Tevens wilde Apinti een ode brengen aan het land waarin wij leven. Het land
waar wij onderdak aan hebben. Het land die ons zoveel ontwikkelingsmogelijkheden biedt. En dit land is Nederland, aldus de Apinti. Geachte aanwezigen, vandaag op deze bijzondere dag van Kitty Kotti, de dag waarop wij herdenken dat de ketenen van slavernij zijn verbroken, spreek ik tot u als afstammeling van de Marrons. Wij, de kinderen van hen die vluchten, die weigerden om in ketenen te leven, die kozen voor vrijheid, al moesten ze daarvoor hun leven riskeren in het diepe binnenland van Suriname. En daar, in het hart van de jungle, ontstond ook een historische ontmoeting met de inheemse volkeren van Suriname. Beide groepen hadden te maken met onderdrukking en verlies van land. Zij herkenden in elkaar geen vijand, maar bondgenoot. Er ontstond een samenwerking, kennisdeling en wederzijds respect. Een alliantie van verzet werd geboren. Onze voorouders waren onderdrukt, maar ze weigerden te breken. Ze kozen het pad van het oerwoud, ruig, gevaarlijk, onbekend, maar ook het pad van hoop. Ze vormden daar vrije gemeenschappen, buiten het bereik van de slavendrijvers. Niet omdat vrijheid werd gegeven, maar omdat zij die zelf namen, met lef, met bloed en met gebeden. Velen lieten het leven tijdens die strijd. Velen verloren familieleden, vrienden, kinderen. Vandaag herdenken wij ook hen, de onbekenden, de ongenoemden, die stierven op zoek naar iets dat elke mens toekomt. Waardigheid. Voor ons Marrons is herdenken geen afsluiten. Het is doorgaan. Want onze voorouders leven voort in onze ritmes, in onze liederen, in onze verhalen en in ons verzet tegen onrecht. Vroeger en nu. Onze voorouders liepen niet alleen weg van onderdrukking. Ze liepen naar iets toe. Naar hun recht om mens te zijn. Ze bouwden dorpen in het oerwoud. Creëerden hun eigen wetten, muziek, religie en tradities. Vaak met gevaar voor eigen leven. Ze vochten letterlijk en figuurlijk voor vrijheid. Niet alleen voor zichzelf, maar ook voor hun kinderen. Ook voor ons. Kitty Kotti is voor ons meer dan een symbool. Het is een herinnering aan onze zelfbevrijding en een oproep tot blijvende erkenning en herstel. Vandaag, op deze herdenkingsdag, eren wij de geest van strijd, van verbinding en van overleving. Wij gedenken de pijn, maar vieren ook de kracht, de continuïteit van onze cultuur en de moed van hen die ons voorgingen. Laat deze dag niet slechts een ritueel zijn, maar een levend monument dat ons telkens herinnert aan de prijs van vrijheid en aan onze gezamenlijke plicht om onrecht, racisme en uitsluiting te blijven bestrijden. Kitty Kotti betekent de ketenen zijn gebroken. Maar laten wij onszelf afvragen. Zijn alle ketenen werkelijk gebroken? Of dragen we nog steeds ketens van ongelijkheid, onwetendheid en onbegrip? Tijdens deze bijeenkomst vragen wij niet alleen om herinnering, maar om erkenning. De geschiedenis van de Marrons is geen voetnoot in het slavernijverhaal. Het is een hoofdstuk van verzet, van zelfbeschikking, van overleving tegen alle verwachtingen in. Laten we niet vergeten, slavernij werd afgeschaft in 1863. Maar echte vrijheid kwam jaren later. En nog altijd voelen wij de naweeën van die tijd. In het onderwijs, in de gezondheidszorg, in hoe er naar onze cultuur wordt gekeken. De strijd is nog niet gestreden. Maar we zijn geen slachtoffer. We zijn overlevenden.
Wij zijn nakomelingen van strijders. Vandaag eren we alle tot slaafgemaakten. Maar ik wil ook een speciaal moment nemen als kind van de Marons om de Maron-gemeenschap te eren. Want terwijl sommigen nog gebonden waren, leefden de Marons al generaties in vrijheid. En die vrijheid kwam niet door gunsten. Die kwam door strijd, door opstand, door verzet. Zij streden niet alleen voor vrijheid, maar voor waardigheid, zelfbestuur en continuïteit van cultuur. Voor de Marons kwam de vrijheid niet op 1 juli 1863, maar eerder op het moment dat zij de plantages achterlieten en zichzelf en hun kinderen een toekomst zonder ketenen gaven. Ik roep u op, vandaag en elke dag om te herdenken, maar ook om te bouwen, om bruggen te slaan tussen gemeenschappen, om Maron-geschiedenis te onderwijzen, niet als voetnoot, maar als essentieel deel van de Surinaamse en Nederlandse geschiedenis. Vandaag mogen we ook een moment van trots voelen. Niet trots op wat hen is aangedaan, maar trots op wat zij ondanks alles hebben opgebouwd. En op wat wij nog steeds dragen in hun naam. De ketenen zijn gebroken, maar de littekens blijven. En het is aan ons om hun stem te blijven dragen, zodat de geschiedenis niet verloren gaat in stilte. Laten we vandaag niet alleen maar rouwen, maar ook eren. Niet alleen herinneren, maar ook beloven dat wij zullen blijven spreken. Dat wij onze tradities zullen behouden. Dat wij onze voorouders nooit zullen vergeven. Want zoals onze voorouders toonden, vrijheid is geen gunst. Vrijheid is een recht en verzet een heilige plicht. Laten we samen waken over onze vrijheid. Want vrijheid die niet herinnerd en verdedigd wordt, is vrijheid die opnieuw verloren kan gaan. We zijn hier, trots, krachtig en vrij. Dank u wel. Dank u wel, hoofdkapitein Sylvester Aboy-Konni. We gaan tenslotte luisteren naar mevrouw Astrid Elburg, voorzitter van het herdenkingscomité Slavernijverleden. Welkom. Geachte aanwezigen en de kijkers thuis, die heb ik van Wendelien overgenomen. Het is waarschijnlijk niet mijn taak, maar ik wil toch even iets persoonlijks zeggen tegen het orkest. Ik weet dat mijn hart in deze zinderende hitte overuren maakt. Hoe zal het met die mensen gaan in het orkest? Vraag ik me af. Mijn moeder werd geboren in 1931. Als zij sprak, deed zij dat niet met grote woorden. Zeker in die tijd niet. Maar elke dag opnieuw kon ik zien dat in haar leven niet de woorden, maar iets veel groters van betekenis was. Haar waardigheid, dat is hier al eerder genoemd. Waardigheid is zijn wie je bent, zelfs als je niets hebt tegen elke verdrukking in. En zelfs als de wereld jou over het hoofd wil zien. Dat heb ik van huis uit meegekregen. Vandaag staan wij hier in het Oosterpark. Een plek van herinnering, van stemmen uit het verleden en van opstaan voor wie je bent, voor wie je echt bent. Vandaag zorgen wij ervoor dat wij worden gezien en gehoord.
Want toen ons verhaal nog niet beschreven stond en onze woorden door de macht werden genegeerd, ook toen ontnam niemand ons onze waardigheid. Maar dat is niet het enige dat we met ons meedragen. Want vandaag herdenken we een verleden dat in ons doorwerkt, in taal, sociale systemen, onze mentale gezondheid, maatschappelijke kansen en economische posities. Daarmee is het herdenken van het slavernijverleden een nationaal ritueel van grote betekenis. Herdenken betekent ook stilstaan bij wat nog steeds scheef is. Door de bestaande systemen te bevragen en te doorbreken. Waardig en met een nadruk op wat ons bindt. Daarmee is herdenken een opdracht en een uitnodiging om naar elkaar te luisteren en om onze uiterste best te doen om elkaar te begrijpen. Want wat nog meer in ons doorwerkt, is het verzet tegen onrecht. En de drive om onze maatschappelijke posities te versterken. Het is de hoogste tijd om aandacht te besteden aan herstel en aan versterking van onze gemeenschappen. Ik spreek hier namens velen die werden weggezet als opstandelingen, maar die de moed vonden om zich uit te spreken waar anderen zwegen. Zij die hier in Europees Nederland decennia lang de stilte doorbraken. Zij die opkwamen voor het lot van hun inheemse voorouders. Zij die het verhaal van de Marrons trots doorgaven. En zij die in verzet kwamen op Aruba, Bonaire, Curaçao, Sint Maarten, Sint Eustatius en Saba. Zonder hun stem was er geen gesprek en geen herdenking. En zonder hun vasthoudendheid geen doorbraak. Zonder hun strijd stonden wij vandaag hier niet. Zij trokken duidelijke lijnen en gaven ons richting. En zetten komma's waar een punt dreigde. Net zoals mijn moeder gaf ook ik mijn dochters de moed om te leven in waardigheid. Ze zijn verankerd in hun geschiedenis, staan zelfbewust in het heden, met hun blik gericht op de toekomst. Want ze weten dat ze niet alleen leed, maar vooral ook kracht en doorzettingsvermogen in hun genen hebben. Vandaag buigen we weer voor onze voorouders en staan op voor onze kinderen. Oog in oog met de rest van de samenleving. We spreken met opgeheven hoofd en met vertrouwen in iedereen die net zoals wij weigert te vergeten. Wij staan namelijk op schouders. Daarom doe ik een beroep op u om deze energie door te geven om samen verder aan de toekomst te bouwen. Want we zijn al geruime tijd onderweg. En in de context van vandaag is iedere herdenking van het slavernijverleden een volgende stap naar rechtvaardigheid en een menswaardig bestaan. In ons alle belang en het is onze verantwoordelijkheid. Wij zijn de volgende voorouders. Dank u wel. Dank, mevrouw Elburg. Over enkele momenten treden vertegenwoordigers van Defensie, politie en brandweer aan bij het Nationaal Monument. Daarna zal het signaal taptoe klinken. Het teken dat de 1 minuut stilte aanvangt. Ter nagedachtenis aan de slachtoffers van het slavernijverleden. Ik verzoek u, als u daartoe in staat bent, om bij het klinken van het signaal taptoe te gaan staan en in de stilte de voorouders en de slachtoffers te herdenken. Maar blijft u alstublieft zitten. Het is al zo warm en het niet kan.
Nu vindt de kranslegging plaats bij het Nationaal Monument Slavernijverleden. Als eerbetoon aan de voorouders en alle slachtoffers. Diverse vertegenwoordigers zullen namens de overheid, organisaties en nazaten een krans leggen. Onder muzikale begeleiding van percussietrio Afrisuku, bestaande uit Fantison Q. Bryan, Ruel Kalister en Ayofi Kokuse. Namens de inheemse gemeenschap in Nederland en Suriname, de voorzitter van Stichting Recht en Ontwikkeling voor de Inheemsen, mevrouw Angelique Arindel Stura, mevrouw Diana Vlet, voorzitter Stichting Herdenking Slavernijverleden, de heer Evert van den Bos, geestelijk ondersteuner van de inheemse gemeenschap, en de heer Dwayne Toemere, onderzoeker, kunstenaar en drager van inheems erfgoed. Namens de Maron-gemeenschap in Nederland en Suriname, hoofdkapitein Ma Helen Argentuna van de Okanisi in Europa en kapitein Gregory Kabi van de Matawai. Namens de Staten-Generaal der Nederlanden, de voorzitter van de Eerste Kamer, de heer Jan-Antoine Bruin, en de eerste ondervoorzitter van de Tweede Kamer, de heer Tom van der Lee. Namens de Raad van Ministers van het Koninkrijk, demissionair minister-president, de heer Dick Schoof, en demissionair minister van Binnenlandse Zaken, mevrouw Judith Uitermark.
de burgemeester van Amsterdam, mevrouw Femke Halsema, samen met wethouder Kunst en Cultuur, Evenementen en Inclusie en Antidiscriminatiebeleid, mevrouw Touria Meliani. De gevolmachtigde minister van Curaçao, de heer Carlson Manuel. Namens Aruba, de directeur van het kabinet van de gevolmachtigde minister van Aruba, mevrouw Jocelyn Cruz. De gevolmachtigde minister van Sint Maarten, mevrouw Dr. Gracita Arindel. De ambassadeur van de Republiek Suriname, de heer Rajinder Kargi.
de ambassadeur van de Deputy Head of Mission van de ambassade van Ghana, de heer William Manvoel. De voorzitter van het herdenkingscomité Slavernijverleden, mevrouw Astrid Elburg, en de vicevoorzitter van het Nationaal Instituut Nederlands Slavernijverleden en Erfenis, mevrouw Wendeline Flores. De voorzitter van het landelijk platform Slavernijverleden, mevrouw Beryl Biekman, samen met Joanne Buijnen en mevrouw Jelita Baumgart. De voorzitter van de Staatscommissie tegen Discriminatie en Racisme, mevrouw Joyce Sylvester, en de Nationaal Coördinator tegen Discriminatie en Racisme, de heer Rabin Baldeoussi. Schout bij nacht Ruud Schone, luitenant-kolonel Stanley Nooitmeer van de Koninklijke Marechaussee en voorzitter van Multicultureel Netwerk Defensie, de heer Vincent Vient. Hoofdbrandwacht Brandweer Amsterdam-Amsteland, de heer Alfred van Dijk. Adjunct hoofdcommandeur en plaatsvervangend regionaal commandant Brandweer Amsterdam-Amsteland, mevrouw Hanneke Ekelmans. Lid korpsleiding Nationale Politie en mevrouw Cindy de Koning, netwerkspecialist en voorzitter van het Caribisch Netwerk Politie.
Een herdenking vol eerbetoon en ook ruimte voor kritiek op het uitblijven van herstel. Vandaag op 1 juli Kitty Kotti 2025. De laatste kransen worden gelegd en daarna kunnen de genodigden en het publiek zelf bloemen leggen bij het monument. Een herdenking in grote hitte. Flink wat genodigden zijn daarom opgestaan om een plekje in de schaduw te zoeken, terwijl de percussieband doorspeelt. En dat verklaart deels de lege stoelen die u ziet. En tussen al die mensen staat ook Evita. Ja, het herdenkingsgedeelte is hiermee afgelopen. We gaan even wat vragen stellen. Meneer, wat vond u ervan? Hele mooie speeches. Na de komma is het tijd voor actie. Geen woorden, maar daden. En vrijheid voor iedereen. En dat werd ook duidelijk hè, tijdens de speeches. U bent het daarmee eens. Hoe ziet u dat verder? Ik hoop dat iedereen die gesproken heeft, zowel de nazaten als de nakomelingen vandaar. En ook alle politici, dat ze doen wat ze zeggen. Dat we onderling eens zijn, maar dat de mensen die verantwoordelijk zijn voor het beleid ook hun verantwoordelijkheid nemen. Het is al 300 jaar geleden, slavernij, dus tijd voor actie. Jij met je vader hier, wat vond je ervan? Ja, het was wel echt geweldig om samen hier dit mee te mogen maken. En het zal zeker niet de laatste keer zijn. Ja. Volgend jaar weer, denk ik dan, hè? Mevrouw, mag ik u wat vragen? Ik zag u tijdens de speeches met uw vuist omhoog toen het ging over de Marons. Waarom was dat? Omdat ik een afstammeling ben van de Marons. Ik ben een Maron. Mijn ouders komen daar vandaan. En ik vind het zo fijn dat we eindelijk dat stukje ook belichten. Ja? De Marons, het is ook een deel van Suriname. En dat zijn eigenlijk, ze staan dichter bij Afrika. En het is gewoon prachtig dat iedereen dat weet. Van de Marons, de Surinamers, we horen bij elkaar en we strijden allemaal voor hetzelfde doel. Vrijheid. Ja. Bent u tevreden met wat er vandaag allemaal gezegd is? Ja, heel erg tevreden. Er is zelfs iemand van de Maron-gemeenschap die een woordje heeft gezegd, een krans heeft gelegd. Nou, prachtig, weet je. Ja. Dank u wel. Fijne dag. Dan wil ik toch nog eventjes ook hierheen, naar deze twee jonge mannen. Wat vonden we ervan? Ja, geweldig. Mooie sfeer, mooie mensen, veel verschillende culturen, heel mooi, zeker. Straks vieren op Museumplein? Zeker, dat zullen we zijn. En hoe gaat dat gevierd worden? Orchade, gemberbier, lekker eten, komt helemaal goed. Klinkt hartstikke goed, jongens. Heel veel plezier vandaag. Orchade en gemberbier, ik heb er ook al trek in. Tot zover deze uitzending vanuit het Oosterpark in Amsterdam. Veel aanwezigen gaan dus zo naar dat Kitty Kotti Festival op het Museumplein. En daarvan doet Omroep Zwart vanavond verslag om 20:30 op NPO 2. In de NOS-app en op de site veel meer over het slavernijverleden en herdenking en viering van Kitty Kotti. Nog een hele fijne middag.